Pas deze week kregen de bewoners van de plannen te jaren, wiels de huizen al in februari verkocht winnen. 6 tot 8 en waarschijnlijk sowieso wel 8 mensen zijn er per woning. Dat is toch wel heel veel. Nou, we zijn ten eerste natuurlijk bang dat ons huis natuurlijk vermindert in waarde. Op het moment dat wij natuurlijk in de toekomst het huis willen verkopen. En natuurlijk vrezen wij ook wel voor enige overlast zeg maar, in de wijk. Naast waarschijnlijk het parkeerprobleem wat gaat ontstaan en de volle straten. Ja, misschien ook overlast gewoon door feestjes of andere culturen en gebruiken zeg maar. Daar zitten verderop wordt al langer een huis bewennen, toch kasarbeiders. De boerlieden hebben maar een soort oerlijst te krijgen. Wij hebben callgirls 's nachts gewoon in het weekend. Wij hebben wetteroerlijst gewoon. Zij hebben zelf maar een hammer en een schroevendraaier hebben ze hun bad ontstopt. Dat vervolgens er 150 liter water bij in de wenning is rond. En voor die callgirls hebben wij gewoon ook de condooms in onze achtertuin gewoon. Mooi volledige inhoud. Juster wie de lang omlet een geerkomsten voor de Nijinwenners. De seizoen werd georganiseerd door de VZM-uitzendgroep onder druk van de gemeente. De bewenners vinden dat deze geerkomsten volle jaren hier. Wij wisten van niks. En op het moment dat wij ook vroegen een vraag stelden over wie komt erin of waar wordt het voor gebruikt, dan werd het alleen maar geantwoord met particuliere verhuur. Maar goed, bij particuliere verhuur hoef je natuurlijk niet te verwachten dat er 100 tot 120 arbeidsmigranten in komen. Het hier altijd stilhouden van de meisjes. Er zijn meisjes die voor jou 4 weken in een keercontractje tekenen. Die had toen ik expliciet ondervragen wat gebeurt hier. Ze wisten niet. De geruchten die kwamen bij de bewoners bij. Die had de gemeente die inschakelen matten. Die hadden er een standpunt door naam dat dit niet kan. En op die manier is die informatie pas op de tafel kwam bij de belutste partijen. Nu is het afwachten. We proberen eigenlijk, het mooiste zijn natuurlijk onder de koop uit te komen of in ieder geval een schadevergoeding of iets dergelijks te krijgen.